Ik wou tussenkomen op dit punt, omdat we, het is een punt dat regelmatig terugkomt, de evaluatie van het woonplan. En in deze evaluatie zien we dat het Sociaal Verhuurkantoor er opnieuw cijfermatig op vooruit gaat. De schepen heeft eigenlijk al sinds het begin gezegd van goed, we willen aan 300 woningen in huur raken voor het Sociaal Verhuurkantoor tegen de verkiezingen van 2018, tegen het einde van de legislatuur. Wat goed is, wat positief is, omdat ik de mening toegedaan ben, en niet alleen ik denk iedereen, dat Oostende wel een grote inhaalbeweging had of nodig had wat betreft het Sociaal Verhuurkantoor. Dus dit is zeker positief. Wij zien dat een aantal zaken die hier vooropgesteld worden, eigenlijk het groeipad volgen dat door de schepen is voorgelegd. Wij zijn altijd pleitbezorger geweest van een breder, goed draaiend, efficiënt sociaal verhuurkantoor dat complementair is en niet concurrentieel aan sociale huurmarkt met de verschillende sociale huisvestingsmaatschappijen en ook aan de privé huurmarkt of huisvestingsmarkt. Maar toch willen we de schepen aanmanen tot enige terughoudendheid. We begrijpen absoluut dat cijfers kunnen voorleggen belangrijk is, maar niet als dat ten koste gaat van de kwaliteit. In de zomer van 2015 werd het SVK doorgelegd door intern toezicht vanuit het VMSW. En het rapport dat hieruit voortkwam geeft blijk van een absoluut wanbeleid. Het zou ons te ver leiden om hier uitgebreid uit het verslag te gaan citeren en het lijkt ons ook niet zo constructief. Maar we waren wel ronduit geschokt door bepaalde zaken die tijdens deze inspectie naar voren zijn gekomen. De dienst is een samenwerkingsverband aangegaan met het SVK van Bredene. Heeft ook een overheveling van OCMW naar stad achter de rug. Dus op zich dat er administratief financieel mankementen zijn, dat er naar werking toe het een en het ander nog niet optimaal draait, daar kunnen we zeker begrip voor opbrengen. Alles moet zich een stukje zetten. Hoewel natuurlijk zaken als inbreuken op de wet, op de overheidsopdrachten bijvoorbeeld, toch wel regelrechte laksheid aan het licht brengen. Maar meldingen van onrechtmatige toewijzingen, kandidaat-huurders die, en ik citeer, op onverklaarbare wijze van plaats verspringen op de definitieve controlelijst, procedures die niet opgevolgd worden, tegenstrijdige, onduidelijke informatie in dossiers, de onmogelijkheid om huisbezoeken te doen, wat net een van de kernopdrachten is dat een SVK onderscheidt van een commercieel IMO-kantoor. Ik vind het dus allemaal niet uit. Dat is allemaal uit die inspectie gebleken. En daar hebben we eigenlijk echt een probleem mee, omdat het raakt aan de kern van waar een SVK voor staat. Tegemoetkomen aan de woonnood van mensen die op de reguliere woningmarkt niet terecht kunnen, die mensen begeleiden en proberen opnieuw te socialiseren en te reïntegreren in de maatschappij. We zijn dan ook heel tevreden om te zien dat er meteen in actie werd geschoten. Het verslag werd zelfs niet afgewacht. Meteen na de inspectie zijn al een aantal stappen gezet en we vinden dat eigenlijk zeer, zeer positief. Er is de aanstelling geweest van een coördinator die overzicht moet bewaren, die orde moet scheppen in de chaos. De administratieve puinhoop, zal ik maar zeggen, is al een stuk aangepakt. Er is een groeipad voor personeel of voor het aanwerven van personeel. Procedures zijn gestroomlijnd. De samenwerking met Bredene is niet meer enkel een papieren samenwerking, wat het tot voor kort wel was, maar krijgt ook in de praktijk een stukje vorm. Wordt nu ook feitelijk vormgegeven en met de verhuis naar de gezamenlijke locatie in de Stuiverstraat zien we dat eigenlijk ook in de praktijk echt positief evolueren. Dus het SVK heeft sinds kort een grote mate van autonomie verworven. We zien ook dat er een nieuw organogram is ontstaan waarbij dat we niet meer spreken van twee afzonderlijke sociale verhuurkantoren. De overheveling naar de stad met alle mooie doelstellingen van dien heeft eigenlijk alleen maar flagrante onkunde aan het licht gebracht. Vandaar dat wij die autonomie ten zeerste zouden willen op de voorgrond laten treden. We vinden het zeer belangrijk dat die autonomie behouden blijft, dat het SVK op zijn eigen manier kan draaien. En we vragen de schepen dan ook om dit te bestendigen. En de druk op mensen niet nodeloos te blijven opvoeren door enkel het aantal panden in huur als successen naar voren te schrijven. We vinden het belangrijk dat het aantal panden in huur stijgt, dat er een groter aanbod komt, dat er een complementair aanbod komt. Maar eenzijdige cijfermatige doelstellingen waarbij geen aandacht wordt gegeven aan alle andere aspecten van een sociaal verhuurbeleid is eigenlijk een zwaktebod en toont aan dat men niet begrijpt waar een sociaal verhuurkantoor voor staat.
Groen trekt al heel lang aan de alarmbel wat betreft de werking van een SVK. Wij hebben al verschillende keren hierover een actie gedaan, geïnterpelleerd, tussengekomen. Het is spijtig dat de stad eerst extern op de vingers moet worden getikt, vooraleer een kentering mogelijk is. Maar we steunen wel de ingeslagen weg en we willen dat bij deze toch onder het voetlicht brengen. We blijven het dossier opvolgen, maar we hopen wel met de genomen stappen dat bij een volgende inspectie eindelijk een goed rapport zal kunnen worden voorgelegd. Dank u wel, mevrouw Woutman. Mevrouw de Schepen. Wel, collega Waltman en andere collega's, ik heb een tijd geleden, vorige week tijdens de raadscommissie, heb ik jullie eigenlijk allemaal uitgenodigd om eens een aparte vergadering te wijden buiten de raadscommissie, maar gericht aan alle collega's over de stand van zaken van het Sociaal Verhuurkantoor, met uiteraard in begrip van een keer een bekijken van de audit die er is geweest. De audit die is gebeurd voor de zomer, niet in de zomer, maar voor de zomer 2015, die natuurlijk ging over de periode daar voorafgaand. Die overheidsopdracht bijvoorbeeld, dat slaat op een dossier van 2012, maar zwart. Eigenlijk het verleden moet ons ook leren hoe we de toekomst moeten aanpakken. En ik heb inderdaad niet gewacht op het eindverslag van de audit. Ik had het verslag zoals dat hij was, is komen toegelegd worden aan de Raad van Bestuur in november. En ik heb eigenlijk op dat ogenblik ook al direct in de Raad van Bestuur in november een eigen agendapunt op de agenda laten plaatsen. Er waren volgens mij een 13-tal speciale aandachtspunten binnen die audit. En ik heb dan ook een actieplan opgemaakt van 13 te nemen acties. Sommige met onmiddellijke ingang, maar allemaal met een duidelijke stand van zaken. Duidelijk ook aan te geven wie die zaken moest opvolgen en daar ook een timing op zetten. En van die verschillende standen van zaken, dat komt nu trouwens op elke raad van bestuur als stand van zaken naar aanleiding van de audit naar voren. En naar aanleiding daarvan kan ik eigenlijk met een gerust hart en met dankbaarheid naar de voorzitter en naar alle leden van de Raad van Bestuur van de Koepel Oostende-Bredene zeggen dat we ongeveer 1 à 2 puntjes nog niet helemaal hebben weggewerkt. Als we vorig jaar, en ik heb dat hier ook al herhaald, dat ik vond dat er geen efficiëntie genoeg was, dat het beter moest, dat het autonomer moest. Wel, ik kan u bijvoorbeeld al zeggen, de inschrijving, waar er vroeger ook heel veel en terechte opmerkingen op waren. Je moest een afspraak krijgen om je te kunnen inschrijven. Die inschrijvingsafspraak die uitliep tot 4 maanden, die is ondertussen op enkele maanden tijd. Dankzij een aantal samenwerkende krachten binnen de koepel zijn we erin geslaagd om die op vandaag echt wel volledig in te halen. En dat moet... Dat vergt een aantal periodes, dat vergt een aantal tijd, maar ik ben het met u volledig eens. Het is niet een en-of verhaal, voor mij ook niet. De uitbreiding die is aangekondigd en die gaat door. En wij doen daar ook heel veel ons best voor. Maar dat mag inderdaad niet naast de kwaliteitsinvulling staan. U bent vorige week donderdag, hebt u een gesprek gevraagd met de coördinator, u hebt die ook gekregen, en... Dat is u ook duidelijk gegeven dat wanneer bijvoorbeeld mensen naar een private woonst gaan of verhuizen naar een sociaal huisvestingsmaatschappij, dat er inderdaad een doorstroming is, dat er inderdaad een begeleiding verder is dan binnen het sociaal verhuurkantoor. Wel nu, collega Waltman en andere collega's, ik wil dat wij op termijn kunnen praten met trotsheid over het sociaal verhuurkantoor. Ik samen met de voorzitter en met de leden van de Raad van Bestuur, met de nieuwe coördinator en alle personeelsleden. En terugkijken naar de periode waar het minder goed was, maar vooral trots zijn dat we er beterheid in geschapen hebben met een patrimonium van 300 entiteiten en met een plek binnen de sociale verhuurkantoren van Vlaanderen waar men naar gaat kijken, niet omdat er een audit is geweest, maar waar men voorbeelden zal uittreffen naar anderen toe. En dat is ons uitgangspunt. En dat betekent dat we nog heel veel werk aan de boeg hebben, samen, iedereen, ook het personeel. Ik weet dat daar heel veel van gevraagd wordt voor het ogenblik, maar we gaan daar niet in stoppen en we gaan voor kwaliteit, efficiëntie en autonomie. Dank u, mevrouw de Schepen. Mevrouw Waldman, voor uw repliek.
Ja, ik kan alleen maar zeggen dat ik zeer tevreden ben dat de schepen het met mij eens is. Schepen heeft aan van of dat zij wil dat wij met trots kunnen praten over ons sociaal verhuurkantoor. Ik denk dat wij dat ook willen. We hebben dat eigenlijk ook al altijd gezegd. We hebben ook altijd aan de kar getrokken om een sociaal verhuurkantoor uit te bouwen. Dus wij zijn daar zeer, zeer tevreden mee met het feit dat we nu merken dat het op zo'n korte termijn al zo'n evolutie kan meemaken. Op zich vinden we dat ideaal. Ik wou ook nog gewoon zeggen, ik heb niet vorige week donderdag een gesprek aangevraagd. Ik heb dat eigenlijk 2 weken geleden al gedaan. Maar het gesprek is doorgegaan vorige week inderdaad. Maar op zich vinden wij dat het inderdaad de goede richting uitgaat. En wij hopen dat die richting aangehouden blijft. Het is inderdaad geen en-en-verhaal. Of geen of-of verhaal, of ik weet niet welke woorden u gebruikt had. Maar wij willen gewoon eigenlijk de nadruk leggen op het feit dat het aantal cijfers dat gehaald worden, of de cijfers die gehaald worden, niet mogen het inhoudelijke werk in de verdrukking brengen. En dat, denken wij, is een zeer belangrijke aandachtspunt om te maken dat er ruimte is voor de huurbegeleiders om aan huis te gaan, om te maken dat er voldoende administratieve ondersteuning is. Een groeipad op vlak van cijfers, van woningen, houdt ook in dat je voldoende administratieve technische ondersteuning moet hebben om dat te kunnen realiseren. Niet alles mag vallen op de schouders van de huurbegeleiders, omdat zij echt wel een maatschappelijke taak hebben in het ondersteunen en begeleiden van kandidaat-huurders of van huurders. Dus dat vinden we heel belangrijk, dat die twee paden naast elkaar lopen.